Scoop, dit is de plek waar al het betere bouwen in Lentestad begint. Ik hou van dit terrein, mijn thuis. We zijn hier allemaal thuis. Je hebt gelijk, Scoop. Soms zou ik willen dat ik 3 handen had gehad. Het draait allemaal om teamwork, Leo. Wat op, Bob? Oh. Sorry, Bob. Niks aan de hand, hoor, Dizzy. Uitkijken. Oh. Oh. Oh, nee. Oh. Was je wat kwijt, Buck? Fijn om te helpen, Wendy. Meer bouwmaterialen, Bob. Fijn, Tony. Oh, stop! Gelukkig had ik toch niet zo'n dorst. Gaat alles volgens plan, Liftie? Alles gaat volgens jouw plan, Bob. Nou, niet echt alles, Lifty. En klaar. 1 golfvorm. Dat ziet er straks super gaaf uit rond het aquariumglas. Het lijkt wel een beetje op een haaienvin, Leo. Het is een golf, Lifty. Maar je hebt gelijk. Het lijkt ook wel op een haaienvin zo. Oh, oh, pas op, Lifty. Wat als de werkplaats vol haaien zat? Oh, oh, dan zou ik snel het water uitgaan. Ben jij je skills aan het trainen, Leo? Fantastisch. Kom mee, Lifty. We moeten er vandoor. Vergeet die haaien niet, hè? Ik moet het maar even opruimen. Hé, waar heb ik mijn telefoon gelaten? Aha, daar is hij. Oh, pas op. Ik mag niet het water aanraken. Hop, hop. Hé, hup, hup, hup. Oh, oké, blijf in balans. Geen haai die mij te pakken krijgt. Oh, oh, mijn telefoon! Oh, die moet ik opnemen. Oh, dat wordt riskant. Maar daar gaat hij dan. Hallo, je spreekt met Leo. Hebben die haaien je te pakken gekregen? Hoi, Bob. En hoe zit het met de leeuwen? Leeuwen? Oh, dat was een grapje. Dat wist ik wel. Bovendien hebben de dinosaurussen de leeuwen weggejaagd. Oh, Bob. Dank je, Lifty. De lading ligt klaar, Ukkie. Ik zie je zo boven. Tijd voor wat tower power. Hey. Yeah. Wauw, de hoogste kraan ter wereld. Dat is perfect. Hey, Ukkie. Oh. Wil je ik zie wat jij niet ziet spelen? Dat spel? Je weet toch dat ik vanaf hier alles kan zien, Lifty? Dat is geen probleem. Ik ben heel erg goed in dit spel. Ik ga als eerst. Ik zie wat jij niet ziet. En het is... oranje! Verkeerspion. Ongelooflijk! Oké, Ukkie, jouw beurt! Oké dan, Lifty. Ik zie wat jij niet ziet en het is... Je moet wel iets kiezen dat in Lentestad ligt en dat ik ook kan zien, hè? Natuurlijk.
Ik zie iets en dat is blauw. Oh, iets met blauw. Blauw, blauw, en blauw. Oh, het mobiele kantoor. Ja. Nee. Oh. Oeh, het vest van Bob. Yes. Alweer fout. Alweer? Oh, maar... Oeh, ik ben blauw. Ik ben het. Lifty, je ziet Lifty. Ja, jij bent het. Woehoe. Oh, het is mijn beurt. Ik zie... Ik zie dat we allemaal nog werk te doen hebben. Kom op. Laten we de volgende lading gaan halen. Oh, juist. Natuurlijk, Bob. Ik zie je snel weer, Unky. Ik kan jullie nog steeds zien, hoor. Nog steeds. Nog steeds. Hier is Muk, koning van de Puinberg. Koning Muk, hè? Klinkt goed, hoor. Oh, hoi Bob. Muk, zou jij voor mij alles wat over is van de klussen van deze week willen verzamelen, alsjeblieft? Komt in orde, Bob. Bedankt, koning Muk. Oeh, en vergeet het niet in de goede materiaalbakken te gooien. Kom op, Scoop. Nou, met alles dat over is van die andere klussen, wordt mijn berg pas echt koningswaardig. Mandy, zijn dit de puinresten van de klus? Jazeker. Neem alles maar mee, Muk. Yes! Dank je, Mandy. Mijn puinberg, de allerhoogste. Koning Muk! Oh, ik vind hem alleen nog niet hoog genoeg. Een koning heeft een berg nodig, geen heuvel. Oeh! Yes! Ik ben de koning! Zo gaaf. Oh, wauw, Muk! Ik wist niet dat er nog zoveel materiaal over was. Ik ben koning Muk. En dit is de berg van de koning. Ja, geweldig hoor. Maar je zou toch alles in de materiaalbakken gooien? Weet je nog? Oh, ja. Komt in orde, Bob. Dank u, uwe majesteit. En klaar. Oh, het is zo plat als een pannenkoek, Rolly. Je bent de beste wals ter wereld. Ik? Oh, denk je dat echt, Dizzy? Ja, Rolly, jij bent een legende. Jij bent zo geweldig. Je hebt alles in Lentestad glad gestreken. Oh, mijn lunch. Maar soms rol ik ook over iets dat niet plat moet. Ja, maar toch, jij zou alles plat kunnen rollen. Ik wed dat je zelfs die heuvel daar helemaal glad kunt strijken. Eitje! Geen probleem. Kan ik dat? Ik bedoel, ik kan dat. En of je dat kunt. Je hoeft er niet eens echt je best voor te doen. Ja? Ja! Let maar eens op. Oh, je bent een legende! Het is een beetje moeilijker dan ik dacht dat het was. Goeie grap, Rolly. Maar ik ben serieus. Dit wordt helemaal niet platter of zo. Natuurlijk niet. Dat is nogal een grote klus voor maar één enkele wals, Rolly. Maar Rolly is de allerbeste roller, Bob. Echt waar. Dat weet ik, Dizzy. Bob heeft gelijk. Sommige dingen kun je rollen en andere niet. Oh. Oh, dat was alweer je lunch, of niet? Sorry, Bob. Mijn lunch is perfect plat.
Maar natuurlijk is het perfect plat. Want jij bent de beste wals ter wereld, Rolly. Cool. Dank je, Bob. Zet hem op, Scoop. Dank je, Wendy. Doe ik. Ik ben van plan mijn eigen graafrecord te breken. Yes! Woehoe! Ben je nou al klaar, Scoop? Bob, ik heb mijn eigen record gebroken. Mijn snelste gegraven gul ooit. Wauw, gefeliciteerd. Ik weet zeker dat ik mijn vulrecord ook kan verbeteren. Dus... Al klaar, Bob? Nog niet, Scoop. Nu klaar? Nee. Oh. Nu? Nee. Nu ben ik klaar. Scoop, ga je gang. Woehoehoe! Veel plezier met je nieuwe recordpoging. Gul uitgegraven en gul opgevuld. Yippie! Ik weet zeker dat ik mijn gereedschapskist hier had laten staan. Ja, die heb ik geloof ik wel gezien. Oh, nou, dan zal die vast ergens anders staan. Wacht eens. Oh, nee! Die heb ik natuurlijk begraven. Ah. Hebbes, view! Wendy, ik heb je gereedschapkist. Dankjewel hoor, Scoop. Oh, gelukt. Ik heb mijn recordgul uitgegraven en opgevuld verbeterd. Twee keer. Twee keer? Oh, twee keer. Alsjeblieft, Bob. 201 stenen. Wauw, dat is precies hoeveel het er zijn, Ukkie. Hoe raad je dat? Ik heb niet geraden. Ik weet hoeveel één steen weegt. En die lading voelde 201 keer zo zwaar. Jij bent een ware hijsexpert. Ik weet zelfs wat ik omhoog hijs puur door hoe het voelt. Dat kon ik eigenlijk altijd al. Dat is een hijskraanding of zo. Ik weet alles van de vorm, waar de lading uit bestaat. Is het hout, metaal of steen? Hoe het gestapeld is? Alles dus. Oké, dan, Ukkie. Laten we dan eens testen hoe goed jij bent. Jee! Ik ben gek op dat soort dingen. Kom maar op! Oké, Ukkie. Kom met je haak en niet spieken. Ik beloof dat ik niet zal spieken. Wat is dit? Houten planken, 6 stuks. Ja! Woehoe! Haha! Ik zei het toch? 8 buizen. 1 plank, een boormachine, gereedschapskist, verkeerspion en... Ja? En? Oh, en de telefoon. Die ligt op de plank. Dat klopt. Dat is echt onvoorstelbaar. Oké, nog 1 allerlaatste, Ukkie. Ja. Oké, Ukkie. Wat is dit? Oh, maar dat is makkelijk. Jouw lunch. En het zijn broodjes tonijn. Wat? Ja, hoe kun je dat in vredesnaam nou weten? Ik kan ze ruiken, Bob. Zelfs vanaf hier. Oh, ruikt heerlijk, toch? Dat weet ik dan weer zo net nog niet. Mag ik kijken, Wendy? Ik vind het leuk om te zien hoe je elektrische dingen maakt. Ja hoor, Rolly. Natuurlijk. Als eerste moet ik controleren of alle draden op hun plek zitten en goed verbonden zijn. Oeh, dat klinkt spannend. Het geheim is om je goed te concentreren en maar 1 ding tegelijk te doen. Net als tijdens het rollen. Oh, Muk. Ik denk dat we 3 balken nodig hebben voor die klus. Dank je.
Komt in orde, Wendy. Oké, eerst kijken hoeveel stroom erop staat. Oeps, één momentje nog. Hoi, meneer Spijker. Ja, Bob komt er zo aan. Oké, dag. De stroomsterkte is goed. Waar is die trapladder nou? Oh, Leo, die staat erachter. Oh, hoe kon ik die nou over het hoofd zien? Nog één keer alles checken. Laten we naar die klus gaan, Scoop. Bob, je lunch. Oeps, goed gezien, Wendy. Klaar. En zo werk ik altijd. Wauw, wat doe jij een hoop dingen, Wendy. Je moet één ding tegelijkertijd doen, want dat is het geheim. Tot later, Rolly. Wendy doet dan wel heel veel verschillende één dingen tegelijkertijd.